Aunsiedler mal wenige Jahre door. Für einige Aungelande wie doch dat Leben schwor. An een zo'n dag, de winter, als Mutter wieder der dit Gleis vom Osten not checkt, kam door een 40 ver. Het wie een opener Schlede, een Maun door boven zout. Kaum bij ons nen geborgen. Ze wundert sich nu wat de arme Mensch mocht wellen op zo'n kalde voort, met henje op een Schlede door bovenbout verwoord. Als hij dan buiten aanhield bij onze verder, zag zij hij weer een Siedler wie kende van verheer. Hij zei dat hij niet nen kwam, ne krankheid houdt hij met. Zijn elste kindje sterven, dat moest dan nu beschet. Dat wir aan aangekrankeld maar karte dag verheer. Hij wist niet wo de krankheid gekomen weer nou er. Ze had het niet kunt helpen, veraan weer door geen rood. En dokter weer dacht China, de krankheid ohne moed. Zegt hij, ik word beim Kirchhof en knooster hoorde eerd aan Suustje door begroven, zolang dat even deed. Ik word je dat al maken, want ik ook alleen door. Van junt zal China met mij, zes kom je en je voor. Dat wir maar doorgeloten am andere winterdag, zegt Mutter, du hast dort 40 al waren op dem Weg. Het weer dezelfde vader, dat tweede kind nu door, wat aan nu ook gestorven en hij begroven voer. Als hij nu ditmaal aanhield, wie hij doch gans bedrekt. Ik zie zo doel geslagen en mens wordt meest verrekt. Komt nicht zu dicht omsleden, stelt junt nicht in je voor. Ik word ons Hans beschorven, die ligt nu hinje door. En vader, voordoor Lothar, twee wenje aus ne werk, als Mutter war da rütschickt am Fenster in de kerk. Dort jammt al waar die Schlede, dort zet al waar die man, en haft ook hinje boven wat treurige dooraan. Zegt hij, ik voornom Kirchhof met dit ans laatste kind, kwartientje ook beklijven ohne Rind en ohne Vriend. Dit land is doch vom Dievel, verdammt sind wir door met. De winter neemt de Tjenja, im Sommer brennt de het. Verflucht ist diese Gegend. Twat proef wir überhaupt hier danach anzusiedeln. Sind wir nicht überschnaubt? Die Erde ist voll von Krankheit, der Luft rückt nur dem Tod. Nu haft het alle Tjenja ans genomen uit de boot. Als dan de Mensch daarvan voer, en Mutter buiten stund, dat Schaaldoek aan de oren, en meist de weet niet vonk. Dat Zuustje, Hans en Tientje, die drie zijn alle dood. Maar bloos de vroeje bleven, bloos zij alleen am goot. De mensen leefden wieder. Ze werden doch te arm door nu nog am te siedelen. Wo willen ze ook gaan? En als die tijd voorbij ging, meer Tjenja komen aan, bewees God dat hij leven houdt voor zo'n arme man. Wanneer wie ons door nen denken, wo hij am twijfel kwam, wordt wie door bij bestonen? Wie beter als die man? Wanneer wie van zo'n krankheid vandaag niet zijn verzacht, dan wil wie God bedanken dat wie daarvan gebracht.